Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister-president Eugène Ruggenaat komt op voor het belang van de ombudsman. Dat deed hij gisteren tijdens een vergadering van het parlement. Volgens hem is er in de afgelopen jaren te vaak geen aandacht besteed aan aanbevelingen van de ombudsman. Ze zijn naast zich neergelegd door verschillende ministers, aldus minister-president Ruggenaat. Hij zal er bij zijn ministerploeg op aandringen dat de aanbevelingen van de ombudsman daadwerkelijk serieus worden genomen en ook waar nodig worden beantwoord. Curaçao is sinds enige tijd weer open voor toerisme en het zijn vooral de Nederlanders die daarvan profiteren. Dat blijkt uit cijfers van het Curaçaose Toerismebureau. Gisteren werd bekendgemaakt dat er in de maand augustus ruim 9000 verblijfstoeristen op Curaçao zijn geregistreerd. Meer dan 7500 van die bezoekers komen uit Nederland. Het aantal Nederlandse toeristen is vanwege de coronacrisis wel 50% lager dan in augustus vorig jaar. Iets positiefs is dat de toeristen gemiddeld langer op het eiland blijven dan vorig jaar, namelijk bijna 12 nachten ten opzichte van ongeveer 10 nachten vorig jaar. De zoon van de in 2013 vermoorde politicus Helmin Wiels heeft zijn intrede gedaan in de Curaçaose politiek. Helmin Wiels Jr. heeft zich aangesloten bij de partij Pueblo Soberano. Dat heeft partijleider Ben Whiteman laten weten. Helmin Wiels Sr. richtte die partij zelf op, maar zoals bekend werd hij later doodgeschoten. Zijn zoon wil nu in de voetsporen van zijn vader treden. Helmin Wiels Jr. heeft al laten weten dat hij meer jongeren wil interesseren voor de politiek. Volgens Wiels Jr. heeft zijn vader veel goeds gedaan voor Curaçao en hij wil dat voortzetten. Voor de kust van Curaçao moet een onderwateronderzoeksstation worden gebouwd. Het station met de naam Proteus moet wetenschappers in staat stellen om rechtstreeks vanaf de oceaanbodem voor de kust van Curaçao te verblijven en onderzoek te doen. Dat heeft de op Bonaire gevestigde Dutch Caribbean Nature Alliance gisteren bekendgemaakt. Volgens de organisatie zijn er veel wetenschappers die denken dat de diepzee verschillende oplossingen kan bieden, variërend van de strijd tegen klimaatverandering tot medische doorbraken. Volgens de Dutch Caribbean Nature Alliance kan het project binnen 3 jaar worden afgerond. De kosten zijn voor Curaçao. Op Curaçao zijn vanochtend 5 nieuwe coronagevallen geregistreerd. Bij een van de gevallen is niet bekend wat de bron van de besmetting is, bij de andere 4 wel. 2 gevallen waren al in quarantaine. Op Curaçao zijn op dit moment 58 mensen actief besmet door het coronavirus. 1 daarvan ligt in het ziekenhuis. Een groep van bijna 100 Venezolanen is gisteren tijdens een humanitaire vlucht teruggevlogen naar Venezuela. De meeste passagiers hadden geen geldige verblijfspapieren en zaten al lange tijd vast in de detentiecapaciteit van de kustwacht op Aruba. Ook waren er enkele Venezolanen die zich vrijwillig hadden gemeld om terug naar huis te kunnen keren. De Curaçaose tennisser Jean-Julien Royer heeft in het mannendubbelspel van de US Open de halve finales bereikt. Met zijn Roemeense tennispartner Horia Tecau was hij in de kwartfinale te sterk voor zijn tegenstanders. Royer en Tecau wonnen het toernooi in New York in 2017. In 2015 schreven ze samen Wimbledon op hun naam. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.